Op vrijdagmiddag zijn wij van TBN Prime Alert geweest richting de Centrale Markt, waar wij spraken met standhouders, maar ook met bezoekers van de markt over de COVID-19 maatregelen die verscherpt zijn geworden, of die allemaal, wat zij allemaal daarvan vinden. Let wel, op vrijdag was de Centrale Markt Paramaribo en de Vreedzame Markt nog open voor publiek. Vandaar dat de reacties welke u krijgt van bepaalde standhouders daar duidelijk is te horen over het gedrag van de mensen binnen de Centrale Markt en vooral het gedrag van de bezoekers. Ik zei het al, zaterdag is het besluit genomen dat markt gesloten wordt en dat de mensen vanuit de straat hun waar aan de man moeten brengen. Wij voeren nu naar het volgende verslag met reacties van personen, standhouders van de Centrale Markt als bezoekers aan de Centrale Markt. In verband met die COVID-19 wil ik wel zeggen dat mensen niet aan de regels houden. Je ziet zo, ik ben onder de markt, hier Centrale Markt, je ziet zoveel mensen langs gaan zonder mondkappen, anderen hebben mondkappen, maar het is niet op hun mond en neus bedekt. En als je hem even aanraadt, dan willen ze met die vechten of gebruiken ze termen voor je. Maar ja, is voor hun eigen risico. Maar het risico is groot als zij besmet zijn, gaan wij hier onder de markt ook besmet raken. Dat is sowieso. Dus ik wil van hieruit een beroep doen op de mensen. Hou aan de regels van die COVID-19. Als het niet moet, ga niet van huis uit. Want als jij besmet bent geraakt, dan ga je je hele gezin thuis zeker besmetten. Dus probeer wat te doen. Probeer thuis te blijven. Anderen zeggen van ik ben al moe, thuis blijven. Maar ja, die COVID eigenlijk, dus die virus, want die virus moet je afzien. Dus al ben je thuis moe, blijf thuis. Of ik weet niet, eigenlijk wil ik niet zeggen van ga buiten de stad, want overal is het besmetting. Want als één persoon besmet is, gaat dat hele groep besmet raken. En gisteren was er 54, dus ik denk als Surinaams burger, denk ik als er vandaag meer dan de 50 is, gaat de minister zeker komende week totale lockdown moeten geven. Anders gaan er veel mensen doodgaan in het land. Ja. Dus mensen, hou aan regels, blijf thuis. Als het niet nodig is op straat gaan, blijf thuis. En probeer jezelf te beschermen en dan bescherm je die anderen ook tegen. Dus u zegt, u bent niet helemaal tevreden met het gedrag van de doorsnee Surinamer? Ja, dat klopt. Ik ben helemaal niet, tevreden. Want ik zit onder de markt, ik zie hoe die dingen zijn. Dus je zegt met die mensen van meneer mondkap op, maar ze willen het niet. Dus ze willen gewoon vrij zijn, maar het probleem is, ik zeg niet dat die persoon besmet is, maar je weet nooit wie besmet is en dan raak jij ook besmet en dan, als je thuis bent, is jouw gezin ook leidt eronder. En men klaagt zoveel van lockdown is 6 uur geworden, 8 uur geworden. Maar het is in het belang van het land en volk. Want als iedereen besmet raakt, dat is het precies als Brazilië 4.000-5.000 mensen per dag doodgaan. Ja? En we zijn niet ver. Een dag van tevoren was er 11, gisteren is 54, ik weet niet wat die schema vandaag is. Dus men moet gewoon weghouden aan de regels. Dus u hebt geen bezwaren dat de tijden zijn teruggebracht? Helemaal niet. Want als het COVID-besmetting niet zoveel was, dan had de minister, is het geen zin om dat ding die tijden te veranderen, toch? Maar het besmetting is veel. En als minister of als president van het volk moet je volk beschermen. Je kan niet zeggen van het volk zoekt het, laat ze gaan. Nee, dat kan je niet doen. Je moet het volk beschermen. Al is het volk ongehoorzaam, de manieren. Ze willen niet luisteren, maar je moet hem beschermen. We staan wederom mogelijk voor een derde COVID-19 golf. Wat vindt u zelf hiervan? Aan wie is dat allemaal te wijten? Aan ons gedrag zelf? Ja, aan ons gedrag zelf, aan het gedrag van de mens. Ja.
U bent hier onder de markt. Wat merkt u op? Sommige mensen trekken het wel aan, maar sommige niet. En als u ze aanspreekt? Meneer, ik krijg PP van boven naar onderen. Ja. Mensen schelden je uit. Ja, Al is het voor uw eigen belang. eigen belang. Toch schelden ze je uit. Ze hebben gezegd, wie ben je? Waarom, je moet me niets komen zeggen. En heeft u bezwaren ertegen dat de tijden zijn teruggebracht? Helemaal niet. Ik heb er geen moeite mee. Nee. Wat wilde u aan de doorsnee Surinamer dan zeggen? Als het niet nodig is, blijf thuis. Dat is het. Als je niets hebt, komt het op straat, over straat, blijf thuis. Stay home. Hoe is het met het vaccineren bij u? Ik ben nog niet geweest. Maar u gaat wel? Jawel. U bent niet bang met alle wilde verhalen die daar buiten zijn? Helemaal niet. Helemaal niet. U heeft zich al laten registreren? Nee, nog niet. Maar u gaat wel voor een spuitje? Jawel. Nou, ik vind het goed, want al die varianten zijn er al. En als je ervoor zit, nou, ik weet het niet voor een hond hoor. Het is beter dat we ons eraan houden, totdat alles teruggaat, toch? Dan hebben we misschien weer een normaal leven. Ja. Maar we moeten ons best doen. We doen niemand iets dan onszelf en ons medemens, want het is er eenmaal. Ja. Wat vindt u van het gedrag van de doorsnee Surinamer wanneer het aankomt op zich houden aan de maatregelen? Nou, ik vind dat niet allemaal dat willen. Maar ze moeten moeite maken, vooral de jeugd. Ze willen dus een vrijheid. Ik was eens ook jong, ik begreep het. Maar het gaat met de dood gepaard. Dus we kunnen het niet naar huis brengen voor onze ouders en voor onze kleintjes. We moeten echt naar die anderen luisteren en gewoon onze best doen. Het kan niet anders. Er gaan miljoenen mensen, de wereld sterft uit. Het kan niet zo door blijven gaan. Ja. Begrijpt u? Dus het is wel niet prettig. Ik begrijp vooral die jongeren. Maar ja, het is heel moeilijk. Ik vind het ook niet leuk met een neuskap, maar ik doe mijn best om me daaraan te houden. Want ik wil niemand schaden en mezelf en mijn eigen mensen ook niet. Helemaal. Op welke buurt bent u? Ik ben opgebracht op Rijnveel en ik woon in de Gravenstraat. Ja, hoe is het 's avonds, nu na 8 uur aan de Gravenstraat? Nou, soms heb je even over de tijd, misschien een kwartier na 8 uur, heb je wel enkele wagens rijden en bronfietsen. Rustig rijden of racen ze? Meneer, sommigen zijn verschrikkelijk bezig en dan de nachtpanje dat ik keer trouwen. Ik zou zeggen, liever te laat dan nooit. Als je ziet dat je het niet haalt, dan houden ze je een nachtje, maar dan ga je niet dood en dan een keer wat trouwen. Dus ik vind dat ze het gewoon rustig kunnen doen. In Lati, liever te laat dan nooit. Begrijpt u? Het is menselijk als je eens laat bent. Of je kan gelijk praten met de politie, weet maar nooit. Begrijp je? En hoe zit het met het vaccineren bij u? Nou, om eerlijk te zijn, ze moeten wat maken, zodat we blijven leven en dat we niet kapot gaan. Maar ik weet het niet hoor, voor mij is het nog een vraagteken omdat het te snel gemaakt is en je hoort soms rare dingen. Dus je bent bang om die stap te maken en je hoort dat het slechts voor 6 maanden is. En als je die andere neemt, dan is dat weer, kom je 2 jaar zo. Dus, en die nieuwe varianten, die schrikken je af, want volgens mij heeft zo'n medicijn op de eerste variant, het is dan niet van kracht, want het helpt niet bij die ander. Dus zo zit ik ook te denken. Ik zeg niet dat het niet goed is, maar je hoort dat er mensen eraan gaan. En men zegt van ja, liever een klein deel gaat eraan en een groot deel blijft leven. Maar als het een klein deel eraan gaat, zou ik niet willen dat iemand van me eraan gaat. Om eerlijk te zijn, begrijpt u? Dus ja, het enige wat ik blijf doen is de Heer daarboven blijven bidden. Dat hij een oplossing voor ons zoekt. Dus u gaat nog niet voor vaccinatie? Ik ben nog niet geweest, om eerlijk te zijn. Ik Ook nog niet geregistreerd? Oh, nee, ik zit even te gissen. Ik zeg van mijn god, moet ik het doen of niet? En ik ben ook een beetje bang hoor voor dat spuitje. En ik ben bang voor bloedstollingen, want als je ervoor gaat en dan krijg je juist bloedstollingen. Dus het is juist om je te helpen en dan krijg je dat juist nog eerder. Dan zou ik zeggen, ik blijf dag en nacht binnen en met mijn neuskapje, nu moest ik even naar de markt. Maar voor de rest, ik ben constant ermee. Soms wil je even ademen, maar ja, het is moeilijk. Heb je een boodschap naar de Surinamer toe? Ik zou zeggen, mensen, bidden jullie de Heer daarboven dat er een oplossing komt. Ten eerste moeten we dat proberen te doen. En dan houden jullie rekening met elkaar. Probeer je neuskapje op te zetten. Als je weet dat je nog geen vaccinatie hebt genomen, want ik weet niet
Dus maar, ik bedoel van, doen jullie allemaal je best. Want wij willen dit niet. Maar het is er. Wie zou dit willen, meneer? Er zitten mensen met verdriet. Ik zit dag en nacht ook ik bid elke keer kijk ik naar boven. Ik zeg, God, waarom dit? Dat is een vraag die ik me stel. Maar dan liefst maar mee kijken, Ogado. En dat vind ik ook verschrikkelijk. Maar ja, het is er eenmaal. We moeten proberen, toch? Proberen om te begrijpen. Niet zonder een neuskap te lopen, niet over de tijd. Blijf binnen. De COVID-19 maatregelen wederom zijn aangescherpt. Ja, ik vind het goed. Ja, we moeten volgens de maatregelen moeten we blijven, weet je. Ja, dan gaat het. Ik vind het wel goed hoor. Dus u vindt het niet erg dat de tijden zijn teruggebracht? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Ja. U kunt nu niet naar feestjes, u kunt niet naar uw familie, u moet vroeg thuis zijn, ook in het weekend, dat vindt u niet erg? Nee, ik vind het helemaal niet erg. Gezondheid is belangrijker voor u? Belangrijker dan een feestje en zo. Dat kan nog altijd gebeuren. Ja. U bent hier onder de markt, hoe is de situatie hier? Mensen houden zich aan de regels? Kijk, sommige mensen houden zich wel aan de regels, maar anderen zijn een beetje hardhorend. Maar ja, wat moet je doen? Ja. Als u ze erop wijst? Ja, sommigen vinden het, sommigen zeggen niets, ze vinden het wel goed. Maar anderen beginnen uit te schelden, ze zeggen ja, de een en ander. Maar ja, laat ze aan in gang gaan. Ja. Ja. En van welke buurt bent u? Ik ben van de Quatta. Van de Quatta. Hoe is het daar dan na 8 uur 's avonds, van maandag tot vrijdag? Het is heel rustig in de buurt bij mij hoor. Niet dat mensen nog durven? Nee, soms is het wel dat mensen langs gaan en zo, ja, maar dat is één om één. Maar het is rustig, vrij rustig hoor. Ja. En heeft u nagedacht over het vaccineren? Ja. Ja, het is Gaat u? Ik heb het al gedaan. Oké. Ja. Ja, en hoe lang terug is dat? Dat is 2 weken terug. Ja. En u voelde niets? Nee, het eerste dag wel een beetje zo, een beetje hoofdpijn en zo, maar daarna niet. Ja, voor mij is het gewoon normaal hoor. U was dus niet bang van alles, Nee. alle verhalen eromheen? In het begin, dan was het wel een beetje, ik dacht nee, ik ga het niet nemen. Maar naarmate iedereen heeft het genomen, dan vind ik het helemaal, het is normaal. Maar toen we klein waren, hebben we ook prikjes gehad, weet je. En dit is gewoon een prikje waar ja, niet iedereen kan er tegen. Sommige mensen worden wel ziek, maar ja, bij mij is het gewoon normaal geweest hoor. Nu hebben we bijkans 13 maanden COVID in Suriname. Is uw leven veel veranderd in die 13 maanden? Ja hoor. Het is veel veranderd, maar ja, we kunnen niets eraan doen. Kunt u een voorbeeld aangeven? Dus ja, er geen feestjes en zo. Vroeg thuis zijn, niet op straat en zo. Dus het is wel in het begin, in de eerste fase was het wel een beetje zwaar. Sorry, je kon niet op straat. Ik bedoel niet werken, alles was gesloten. En daarna is het gewoon normaal. Ja. Wat vindt u van het gedrag van de doorsnee Surinamer? Als we letten in de periode van wat ook op Hagwadag is gebeurd. Nou, dat is niet goed hoor. Want eigenlijk moest dat niet zo gebeurd zijn. Maar ja, mensen hebben zich niet aan de regels gehouden. Ze dachten ja, we gaan feesten. Ja. Ja. En had u een boodschap dan voor de doorsnee Surinamer ten aanzien van COVID-19? Ja, iedereen moet voorzichtig zijn en houden aan de regels. Wel, ik vind het erg hè, dat men geen rekening ervan houdt. Wij als mensen, als het men niet rekening ervan gaat houden, gaat Mark ook sluiten. Dan gaan we zonder brood zitten. Hè? En dat willen wij niet. Iedereen moet een strenge regels op de markt ook zijn. Er is geen strenge regels op de markt. Want er komen mensen in op de markt zonder mondkap binnen. Er is geen enkele controleurs dat ze moeten checken en dergelijke. Het kan niet. Het kan niet. Wij als mensen, wij moeten beschermen. Wij moeten beschermen voor onszelf en voor anderen ook. Hè? Alle dingen zijn duur als markt gesloten is. Zoveel mensen werken op de markt. Wie kan aan hen vergoeden? Niemand. Niemand gaat ons vergoeden. Want als we 1 dag niet kunnen verliezen voor veel. Het kan niet. Iedereen moet de regels houden. Iedereen moet op de regels lopen wat hebben ze gezet. En één ding ook,
heb ik een verzoek voor president en voor de agenten. Hun doen hun taak, is mooi en waar. Maar mensen van de markt, wat vroegsmorgens op de markt komt, geven een gelegenheid. Want wij hebben geen papier om toe bij zetten dat ik kijk, ik ga naar de markt. Maar deze vers van me is een bewijs dat ik ga naar de markt. Die overtreders moeten ze wel daarmee dingen houden. Maar met die marktmensen, wat vroeger van Saramaka komen wijnen, Patwanwanika, van alle plaatsen komen mensen op de markt om ze willen doen. En wij als kruiers, als we niet vroeg komen, hebben we geen broodje. Dus ik verzoek voor dat met de pers, laat pers een beetje rekenen met dat. Toegeven aan die politieagenten dat een beetje rekening daarvoor te houden. Ja. Van welke buurt bent u? Ik ben van Pad van Wanika Hanasles project. Ja. Hoe is het daar nu in het weekend? Dus pardon, van maandag tot en met vrijdag tot 8 uur 's avonds. Hoe is het? Is het na 8 uur rustig? Hele avond rijden auto's. Kinderen zijn eenmaal 24 uur op straat, bijna 12 uur, 1 uur. Mijn eigen zoon is ook op straat. Ik bel politie, wat zegt politie? Ja mevrouw, jullie zijn ouders, jullie moeten je kinderen zelf optreden. Nou, waarvoor ben je een politieagent? Waarvoor men betaal je? Je moet je taak komen doen. Oh, je hebt de politie daadwerkelijk gebeld? Ja, hoeveel keren heb ik zelf gezegd, meneer, kom maar, kijk, mijn zoon is zo laat op straat. Hij wil niet naar mij luisteren. En ik mevrouw, dan wat moet ik doen? Jij bent de ouders, jij moet zelf optreden. Dan waarvoor bent u? Dat heb ik aan hem gezegd. Het is nu lockdown tijd. En dan? Dat is aan u gezegd? Ja. Ik had 115 gebeld, hè. 115, want ik heb een nummer van de Nieuwe Grond niet. Want dat is mijn resort. Zo moeten die agenten ook niet doen. Je moet je taak optreden. Als je wordt gebeld dat er zijn overtreders op straat, dan moet je optreden. En hoe zit het met u en het vaccineren? Ik zeg eerlijk, meneer Ganesh, ik denk het niet hoor. Waarom niet? Waarom niet? Want het lijkt net als ik heb de moed niet. Ik heb die moed niet. Wat ik hoor, wat ik zie, dan heb ik die moed niet om te vaccineren. Maar als het nodig is, de Heere God moet bepalen ervan. Op dat moment ga ik niet bepalen dan. Dat gaat hij bepalen. Maar van nu, als dat regels is op de markt, dan moet iedereen gevaccineerd worden. Maar ik denk het niet. Dus u bent een beetje bang nog? Ja, ik heb een vrees. En ik blijf God bidden voor aan ieder dat laat deze ziekte ver van ons moet gaan. Kijk de buitenlander. Iedereen zegt dat buitenlander. De toeristen komen niet in Suriname. Maar dan, hoe krijgen die mensen ziekte dan? Dat ding is door die hitte, dat dropt die ziekte. Maar als het regenweer is, dan verspreidt dat ding automatisch. Maar dan moeten wij als mensen voorzichtig zijn. Maar je wil niet alleen maar Baslands Creolen of elke volk. Onze volk is meer dingen. Koppig. Ja. Want iedereen, wij als Hindustanen, schalen we uit aan die andere volken. Dat hun zijn koppig en wij zijn meer koppig dan die andere volken. Heb je een boodschap dan aan elke Surinamer, de doorsnee Surinamer? Ik zeg aan de hele Surinamers, wees voorzichtig. Als die lockdown begint van 8 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend, liever blijf je thuis. Om te chillen, om te wandelen en dansen is voor altijd. Maar als je gezondheid niet hebt, dan hoe ga je het doen? Daarvoor moeten we echt voorzichtig zijn. Echt. Maar als wij als morgens aan het werk moeten komen, met dat moeten die agenten ook rekening houden dat wij gaan aan het werk.
Dat heb ik al wel een boodschap voor de politiemannen en voor president en vicepresident. De mensen hebben zelf gezorgd. En verder, ik wil echt niet praten vandaag, omdat u ziet zelf, u bent hier op de markt. En ieder heeft een mondkap, maar waar is het geplaatst? Onder hun kin. Ik vind de markt moet gewoon sluiten. Niet dat het te laat wordt. Ja, dat wil ik alleen zeggen, niks meer. Je zegt die mensen draag je mondkap normaal hoe je het moet dragen. Nee, u ziet het zelf, kijkt u. En het is een gesloten ruimte erbij. En ook nu vooral met de 3 varianten die we ook in Suriname hebben. Het is toch heel erg, maar toch is men niet bang. Voor hun is het normaal, want ze gaan snel bij de dokter of waar dan ook. Ja, om genezing te zoeken. Je zoekt het zelf toch, je maakt anderen ziek. Ik heb een mondkap aan, ik bescherm jou. Maar wie beschermt jij dan? Want je hebt geen mondkap. En waar is dat stukje controle dan? Er is geen controle. Vooral hier op de markt is er geen controle. Is een chaos hier. Is een waarboel, is een chaos. En hoe lang is dat nu gaande? Allang. Het was een paar weken alleen dat mensen voor controle stonden voor de deur. Handen wassen, reinigen, dit en dat. En daarna niemand. Men komt en men gaat gewoon. Dus ik ben ook bang voor mezelf. Dus komende week ga ik stoppen om naar de markt te komen. Echt waar. Want ik heb het al een keer gehad. Ja. En hoe zit het met, u heeft het al een keer gehad, dus hoe zit het met vaccineren bij u? Nou, dat ga ik maandag doen. Want ik heb BOG al gebeld. En ze zouden me bellen, maar ze hebben niet gebeld. Maar ik ga zelf gaan maandag. Geen vrees? Nee, helemaal niet. U laat zich niet afleiden door alle verhalen? Nee, helemaal niet. Nee. Van welke buurt bent u trouwens? Burg Kaimalaan, ja. En hoe is het dan daar, na 8 uur 's avonds, van maandag tot vrijdag? Nee, dus het lijkt niet dat het een avondklok is of wat. Want de hele nacht rijden er auto's. De hele nacht rijden er auto's. Ja. Zo is het. Had u een boodschap naar de doorsnee Surinamer? Ze zijn ongehoorzame mensen, ze gaan toch niet luisteren. Want ik ben niet de eerste die een boodschap gaat geven. De boodschappen komen elke dag. Maar ze luisteren niet. Dus Wat vindt u van de situatie op Hagwadag? dat was toch erg, hè? Dat was heel erg. Je weet wat in je land gebeurt, maar toch ga je feesten, mensen op elkaar zo, ondersteboven, bij elkaar. Ik keur het gewoon af. Dan sa ook wat trasiki sa de takbakataki do kong. Wel as ik dat no man nga asra anga akonre jawan akonre dis aba warang tu. Warang of as ik dat kong dan akiri serana sma odede. Serme mi tak serana sma odede. Omdat de takbakataki go tek die go tek sportief corona ba. Die ook te kaspoiti voor corona ba, maar die asiki die zo de talanga dat is mago te expoiti no mo ta fudi a corona asiki dat to komaka. Dan de was so de ook kom des mato. Tu siki of the going des maski anu alamala o mang fude in des masking. Wan side mek metaking door asiki dis no bribitak au konja wat ason dis fire again tumsi. Dat die ason fire den tumsi da unu e bribi na gado me kuno praxeri ko bribi na gado taki fu asiki dis no kon na strana wa corona jagba corona de jagba we bribi na gado taki fu corona saka ya ano to yere wan siki usrana sma to yere wan siki da we tak bakataki so wan siki kon ha talanga to we praxeri ste dan dat we nou de sociëteit lek van udem de in grondtap. Meneer president, sanwa begi tak meki pura lockdown. Wana so da up lockdown. Tak? Ye kir unu alasan de diri. Sana de isabi tak. Tef ko ba met orof ook toe. Ja.
Meter go do ogri no ano desa samang no de mete firen tu. Sirmane firen me firen wel. Ja. Maar in vrede van Siki dan? Me frede tu ma lukuja. Em asa anam kondre be apsiki. Na bis dat is ma ina kere wa apsiki ma des ma ko na apno asiki. Luko pagwa bede. Afoto bedruk. Pase bede. Afoto bedruk. No de mata ki baga pagwa nga pase de mata ko COVID kon baga bena. Isabi to? Vena ja, maar oké, de makan maar zeg dat je op het lockdown bakken. Dat is mooi waar. Je mag op het lockdown. Isabi to voor mij asiki. Maar er staan in de winkel niks lockdown. Isabi to, no no bata ulan bena fet to kolu. Dus dan zijn we bij Fuseri. We zeggen maar kom uit no. Dus no van de lockdown no moet je wat sanera. Dus maar zijn de fourth liner. Dus maar moet school douane, Sudapi, juffrouw, verpleegster. Zijn we dus maar moet kiezen among. Tegen wat we doen zo among is van kiezen among. Misé hossa moet mix dusu amu. San ka tapu is wens. Dis mas elo ko inde wengri, amu sama kis de mamus kis 6 golu amu. Is uma assembly kis sivre dusu asadi amu. Da pod lockdown, da lockdown de assembly de minister moet talon hondora. We chima we de na kilos. No dog. Apas lockdown no. Man bota mo was ma no sei do kalanti, eu falo eu escuto, amu kis 500,000 amu. Je moet kiezen 25.000 SRD amu, wat zuster moet kiezen 25.000 SRD amu, misé hossel moet mix 60 amu. Dus maar zelf kunnen ze niet spreken, moet kiezen 6.000 amu. Daar lockdown kan komen, heel real in Spanje. De minister kiest de money, de mijn assemblee kiest 7.000 amu. Wat school toe ik voor die en kiest niet zo. Dus de man die weer kiest boem, wat school toe, wat zuster, wat juffrouw, wat cipier. De man moet kiezen. De man moet kiezen 7 school toe en dat dan juffrouw moet kiezen maximaal 25.000 amu. Want ik me toch hij hossel moet 60 amu. Zaka bakken dat in een wens. Sabi toch? Dat kan wel lockdown. Zo bij lockdown heel jaren door in Spanje. Dat ik maar die bij het maar boer 60. Hey, wat ik zeg. Die bij lockdown. Sabi toch? Die bij lockdown je moet zijn in een winkel. Want zijn in de winkel kies lockdown. Oli igual ook toe. Alles igual ook toe. Wat pak je boer samen bij 85 golu, met bij maar nog 160 golu. Van mij nyang, van mij libi. Mijn hossel, mijn gewoon chimoni. Dat we bij zijn nou, dat we passen bij. Met de hier dat doen we dat deal dog. Dat doen we dat deal dog.